Het is manje 12 maart. Dit is de podcast. Mij on tafel René van der Wij. René, wat haast liever? Hoe ik die onkundig als oud-voetballer van Cambuur? Of haast liever dat ik die onkundig als voormalig talent uit de jeugdopleiding van SC Heerenveen? Of dat ik die onkundig als de haartrainer van HHC Hardenberg de nummer 3 van de tweede klasse? Nou, doe dat laatste maar. Ja? Ja. Roelof, hoe maak jij onkundige? Als de nummer 3 van... Nee, als de nummer 1 van de podcast. Andor? Als de beste stand-in voor die. Oh, Kijk eens. Ja. Ja? Zeker. Ja, mooi. Maar wat waren de keuzes? Ja, dat wel. Goed zo. Jongens, we hebben er klaar voor een grootvolle nagelnije oorlevering van de Sportcast. Heerenveen doch troch de oewinning op Sparta hele goede zaken. Met het eigen op deelname onder de play-offs van Europees voetbal. En het resultaat van Cambuur wie top in Os en promotie naar de Eredivisie op 3 maart is weer wat dichterbij. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Zo'n belegering van Cambuur op de helft van ons. Zoals we dat de eerste helft action hadden. Koppel van Roke, komt die erin? Ja, Isjem Verra. Geen boetenspul. Isjem Verra, die maakt de goal. Oké, is het Soeren dan? Soeren met scoort. Ja, 2-0. Nicky Soeren beslist de wedstrijd in het voordeel van Cambuur. Marhoen mijn oor in. Tjenoen Thijs Jansen. Marhoen die scoort. En dus is het 2-1. Nou, jouwt hier Mijl Zagritis. Voorzet, komt bij de tweede pil. Trensko! Ja! Daar gaat hij er dan eindelijk in. Nog een paas op Brouwers. Die komt ook op zijn plak. Tweede pil. De helft erop. De Brouwers. Ja! Luc Brouwers doet het zelfs. Luc Brouwers doet het zelfs. En Luc levert. Het wordt toch weer spannend. En is het toch die verrekte Lauritsen die op het juiste plak staat bij een indraaiende voorzet van Mitchell van Bergen. En een ongekende blitzkip in het Abel Enstra stadion. Want Heerenveen rekken het door bij concurrent Sparta Rotterdam. En hier rond tafel Ando Faber, Roelers de Vries en de trainer van HHC, René van der Wij. Welkom man en natuurlijk een speciaal welkom van René. Ja, waar speelt het eigenlijk het leukste voetbal? Cambuur, Heerenveen of HHC? HHC. Ja. Oh ja? Nee, ik denk dat het allemaal wel wat in het begin dat het beter was. Hè, dat was wat frisser en wat meer energie erin. Maar goed, ik denk dat alle drie wel resultaten halen. En daar gaat het wel om. Ja, zeker. En Roelof, daar is een mooie vakantie, jongen. Het is trouwens die jubileum, hè, Joert? Ja, joh, Tol van Heel getrouwd. Zo. Die vrouw had het al Tol van Heel mami. Ja. Ja, ze binden dus toch? Ja, je kunt die haast net voorstellen. Maar Nee. ik alle respect voor haar. Ja, zeker. En dat hebben wij al hier. En daar is lekker op vakantie geweest. Ja, lekker op vakantie geweest. Maar wie van hem wel even raar wekken worden? Wie brand bij de buren? Bron bij de buurt. Ik ga gewoon brandlust bij de buren. Oké. Nee, wie jou wacht, dan Je mag de bronwacht net bellen. onder broodje smeren en de dochter van de buren zien hier voor mijn huis. Dus ik er naar binnen, al die rook op zolder. Dan had ik het blust. En toen ging ik de brandweer inmiddels ik al bellen. Maar Daar is het blust. Ja. Dus en de bronwacht die kwam dus voor niks. Ja, eigenlijk wel. Who you gonna call? Ja. Roelof. Roelof de Vries. Ja. Roelof. Goed zo. Wie bijzonder ben je maar van... vakantie Benidorm, de rest West? 2 hoekers in Benidorm. Voor de rest 2 hoekers onder Benidorm. Ja. Is nog onriend door een scootmobiel? Ja, net normaal, jongen. Het is echt de ene naar de oren. Benidorm Bastards die hoe die in de knalt. Ja. De levensgevaarlijk. We winnen van over tot 1 hoe de wijs naar een plakje te krijgen boven. Dan hadden we 2 hoekers en in het zit zit om het terras gewoon Engels en Shen. Ja, die zitten er gewoon op. Die hele liters bier, laks die helemaal dicht. Is er nog een beetje voetbalsjoen? Nee. Nee? Nee. Nou, ik pas de stellingen Ja, daar gewoon een beetje op Jij hoor. vind ik wel zo'n Ik trouwens. pas de stellingen wel om. Want daar is de drok hoor. Daar is de ik zag het. Ja, ik ben taal of course nog. Ja, zes wedstrijden in 4 weekend tijd. Ja, het tempo werd van 3 in de oranje 8 dagen. Dus ja, mooi weekend gewoon. Dus Zeker. bedankt dat je mij de kans had dat ik even naar Heerenveen mocht. Vond ik leuk. Ja. Maar, En is nog een dikke primeur. in deze show. Ja, eerste vrouw in de show. Oh, zo, Eerste vrouw in de podcast. Nog, ja, wat vond je ervan, Sherida? Hartstikke leuk, hartstikke leuk. En we gaan door naar de stellingen. En de eerste stelling is daar voor Roelof. Ik viel mij thuis in Benidorm. Nee. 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 René, het voortvallen van Mark Diemers is een ramp voor Cambuur. Nee. Nee. Andor, dat is natuurlijk nou Heerenveen, action, hè? Ja. Ik zou het heel logisch vinden als Zagaritis in kwarten Grieks international wordt. Ja, Ja, tuurlijk. een idee wat zijn Roelof, concurrenten binnen. Maar ik hield zijn, ik pas de stellingen een beetje aan. Ik denk dat Bram Krikke de mol is. Nee, nee. Hoe iets dat Famke van Jeugdjournaal? Oké.
Ja, maar ik volg het dus net. dus nee. Maar ik weet dat hij erin... Dus nee. Sorry. Goed zo. Andor. Als ik Robin Veldman wie, dan zoek ik Christian Petrov in Excelsior op een nijde vakka Jan. Boppe Sam Kersten. Die het wel goed. Ja, gewoon ja. Ja? Ja, gewoon ja. Goed zo. En de les is van René. Henk de Jong had gelijk. Meesken die het kritiek had op het spel van Cambuur, had geen verstand van voetbal. Dat is een mooie. Ja, nee. Nee. Dus het is wel terjochten dat meesken kritiek hebben op het spel van Cambuur. Nou, weet je, het is van meerdere kanten. Hè. Ik snap de trainer ook wel. Je haalt punten. En dat is het belangrijkste. Er is één doel en dat is naar boven. Je moet naar de eredivisie. En dat gaan ze ook doen. Maar het is niet meer zo sprankelijk als in het begin. September, oktober, november. Nee, maar klopt. Maar dat is vaak zo. In de maanden januari, februari en maart moet je gewoon één ding doen, is punten halen. En het klopt, er is weinig getraind. Het zijn nu ineens veel wedstrijden. Het ritme is er gewoon niet. Maar dat zie je bij heel veel ploegen. Wie speelt er nou in Nederland sprankelend? Dat is er gewoon nu nog niet. En ik snap het wel dat er kritiek is, want iedereen wil mooi voetbal zien. En ze weten wat erin zit. Nou goed, en dat het nu even wat moeizamer is. Ja, weet je, dat is aan de ene kant ook wel logisch. En ik denk straks als het weer wat mooi weer wordt, dat het allemaal wel de goede kant op Uit komt. de madeliefjes werd er vast kunnen komen. Ja, maar dat is vaak zo. Dan heb je meer zin. Je staat nu al anders op. Hè. Het wordt eerder licht. De temperaturen gaan omhoog. Je kan straks ook weer beter trainen. En nu ook. Het is eigenlijk 1 keer trainen. Het is een wedstrijd spelen. Het is herstellen. Dus je kan ook eigenlijk niet zo heel veel doen. En het is gewoon de boel zorgen dat het fit is. Repareren en naar de volgende wedstrijd toe. Ik ken wel een bijzondere statistiek van Bart Vrouws van de VI hier op de radio. Die zei dat er in de maand maart en februari wordt er minder scoort dan de maand daarna. Wist ik helemaal net, maar dat is ik wel dat jou dus ik hoor, dat het al inderdaad Het is minder toch, is. toch echt met madeliefjes te krijgen. Maar ik zeg het wel een beetje krokusjes. somber in. Want ze stien achter. Maar 1-0 in Eindhoven. En dan valt er ongeveer direct nog uit, Mark Diemers. Ja. En eigenlijk wie Eindhoven sterker. Ja, En ze draaien er toch nog om. ja, Cambuur het in Eindhoven voor geluk al. Want zij hebben echt nog een paar hele goede kansen gehad. Varret skoft en kreeg de nij. Dan boert het Cambuur er toch om. Er zit veerkracht in de ploeg. En ik wie wel heel benieuwd van hoe gaat het nou zonder Diemers in top os. Is er nog nice jongens van Mark Diemers? Die doet in Almere City nog net mee. Dat is Montejoen. Dat is Montejoen. Dan is hij er nog net bij. Komt de betiert. Hij hoopt Snijntje jong FC Utrecht er weer bij te wezen. Ik moet zeggen, ik vond voetbal in top als. Ik ben een hoestolen naar Just René. Maar de eerste helft alweer een stuk beter als in de wedstrijd daarvoor. Dus dat jou te borgen wel moet. Ik denk wel dat Cambuur Diemers wel mist. Want zijn vervanger, Abkaku, die wie toch wel wat ziekjende op die positie. En die vult het wel heel oorzien. Er mist wel iemand die creativiteit had. Die stekbal janken vanuit het middenveld. Dat kan Abkaku net. Of nou ja, die had het nog net in. Had het nog net Sjanlitten. Rulke is echt net echt aan spelen. Balk natuurlijk net. Dus Ja, ik aan de weet niet wel andere kant. als je een betere ploeg als Almere City. Hoe het Cambuur dat was. Ja, zonder Diemers wel gewoon 6 punten. Zeker. Dus dat is prima. Dat zal Mark net leuk vinden. Nee, en dan stel hij zitten, want hij weet dat natuurlijk heel goed dat hij het in Eindhoven gewoon mij die in had. Dus dat die 3 punten op zijn konto komen. Ja, maar hoe voest dat Abkaku die? Of Appie, zet hem zezen? Ja, Appie is wat makkelijker. Ja, toch? Nee, maar weet je, het is een talent. En die moet gewoon speeltijd krijgen. En dat moet gewoon steeds iets meer worden. Hij is groeiende. Ik zag hem een paar keer een goede onderschepping met een tweede bal. Dat ik denk, oké, hij geeft de steekbal op Henstra volgens mij. Dat hij buitenspel liep. Dat deed hij even met zijn buitenkantje, heel nonchalant. Hè. Dus, Wie geen boetenspel trouwens. Nee, het was geen buitenspel, maar goed, ze vlagden hem af. Ja. En, maar je ziet wel, daar zit wel potentie in. Alleen ja, dat is natuurlijk nu niet een ervaren Mark Diemers. En dat is ook logisch. Ik Toch vond het zijn heel ze wat ook- op safe spelen. Hij koer wel voor de omvallende optie kiezen. Alleen toch hield hij dat baltje breed. Er weer een situatie in de eerste helft. Dan kan hij hem iepen op rechts. Dan speelde hij hem uiteindelijk, ik leeuw naar Baouf. En dan just Amova staan met 2 handen in de lof. Van jongen, jou die bal nou. Maar hij speelde heel behoudend ijs. Ja, maar misschien is dat ook een stukje vertrouwen. Hè. Hoe lang is hij erbij? Dat is een maand. Hoeveel wedstrijden hebben ze gespeeld? Ja, bijna niet. Hij heeft een paar keer meegetraind met die gasten. Dus ja, dat is ook nog even spelende wijs proberen in het elftal te gaan knokken. En, Dat denk ik me wel een groot probleem, want hij is de taal natuurlijk net machtig. Praat echt heel gebrekkig Engels, nevens mij. Vooral Fransk. Ja, er is net een speler van alleen nog Baouf praat Fransk. En de rest is al hier... Verra. Oh ja, verder nog. ja, dus je zullen hem wel helpen. Alleen ja, het is voor staf is het best wel met handen en voeten praten om dingen te laten zien met beelden. Maar goed, hij is jong en ik denk dat dat het belangrijkste is, dat hij nog dat hij kan groeien. Ja, Het dat is wel is knap dat ze best wel speler scouten hebben. Dat is echt wel de kracht van Cambuur momenteel. Hè? Dat ze zulke spelers oppikken en daardoor groeien en ik weer verkeepje kennen. Dat is wel top natuurlijk. Ja. Ik leeuwde echt wel in dat dit een hele goeie op de Ja, dat is wel. positie werkt. En was het ook
16 had. Hij zit er heel vaak tussen, onderscheppingen. Echt wel weer een groot talent. Ik vind Daan Visser beter. Onder de bal wat sterker misschien. Maar ja, als ik maar al wacht, altijd überhaupt weer rondkomt hoe die Maar die was ook groeiend en die mocht ook doorgaande de wedstrijden. Hoe meer die ging spelen, werd hij natuurlijk steeds ietsje beter. Ja. En misschien heeft hij deze potentie ook. En ik denk dat deze jongen iets meer qua energiek en dynamiek, dat hij iets meer heeft dan Daan Visser. Klopt. En Daan Visser misschien iets meer vanuit de controle. Dat zie je ook wel. Als er een centrale verdediger instapt, dan bleef Daan Visser vaak wat hangen. Je merkt nu, dat is dan even wat zoekende. En dat is gewoon een stukje balans. Ja, maar goed, hij is wel gelijk. Maar Sjöstrand, maar Verra, maar Bououf. Dat zijn al wel hele goede spelers. De scouting is dik in water. En Kwam, die kennen we eigenlijk nog helemaal net. Is er al iets van Sjoen? Ja, die maakt zijn debuut. Tjen RKC is ik uit te hollen. Ja, Tjen RKC, volle in de blessuretijd. Heel ongelukkig. Dus daar kun je nog net zo vol van zitten. Ik ken er niks van dus. Op basis van die 100 minuten net. Ja, maar die laten heel we hem vooral de tiert, ja. Ja, daar is wel een interview hoor, met Henk de Jong. Want daar heeft hij met geconfronteerd dat het de laatste weken wat moeizamer gaat. Vindt hij net leuk, hè? Nee, dat klopt. En toen, toen zei hij dus onder oren van meesten die kritiek ha op uw spul, die ha geen verstand van voetbal, die weet net hoe wij werken ha. Ja, René refereerde de correct aan. Ze ha weinig wedstrijden spelen. Ze ha net altijd trainen kent. Ze ha traint op wisselende velden. Dat schijnt voor de spelers en voor de bonken en de spieren heel lastig te wijzen. Dat je van keunsgers naar gewoon gers matten en hinwer. Is dat zo, René? Ja, dat werkt niet mee, laat ik het zo zeggen. Maar het is eigenlijk wel Cambuur onwaardig dat je elke keer op een ander veld moet trainen. En dat niet goed voor elkaar is natuurlijk. Nou ja, dat is het natuurlijk ook. Dat ze uit weekend matten naar Epo, omdat ze hier... Hoe lang is dat wel niet rijden? Dat is oorlogen rien. Ja, dus dat is het. Maar ook in Hardenberg, welkom hoor. Dat is dichterbij. Ja, Nee, maar weet je, dat moeten ze gewoon beter voor elkaar hebben. Hoe lang is denk dat ik. er in Hardenberg? Nee, ik denk dat Een uur en 10 minuten. Een uur en 10 minuten. Valt mee. Het scheelt 20 dus minuten. wel nice zo'n horen jongens, denk ik. Ja. Nee, maar jij vind je trainen gewoon elke keer op hetzelfde veld. Of eens een keer in het stadion. Maar ja, dat Cambuur net kennen is natuurlijk wel bizar inderdaad. Ja, maar Dus Emmen dat ook is niet wel- hoor. Ik had contact met Emmen. Ja. En die konden ook eigenlijk nergens trainen. En die zaten er ook echt mee aan hoor. Ja, Dus dat nou, is nu is wel, Cambuur wel bezig met het trainingscomplex, maar dat zal volgend seizoen nog net clear Nee. wezen. Dus ja, ze zullen nog komend seizoen een panel in matten tussen Dynam en tussen Frisia, tussen Keunsgers en tussen Gewoon Gas. Dus dat bleef nog wel even. Maar ja, dat wie inderdaad weer Henk de Jonge wel oren opwoen had, dat hij die kritiek dus net terugvond. Nee, en hij had ook dat wandelwest maar Isjan Verra. Ja, Want want die had het nou weer een beetje op zijn heupen. Al eerst in die laatste wedstrijd. ja, in die laatste wedstrijd. In Eindhoven wie het heel oneerd. Waar er in Skof wisselen van Ivan Henstra, die het eigenhandig de wedstrijd besliste. Maar vreeds die er een hele oren verra. En Henk de Jong had uitlijn dat er een onweersbare oorzaak voor is. En mooi voor Isjem Verra. We kijken even hoe de Ramadan hoort. Want ik zie hem daar volledig achter. Alleen dan zijn kracht gang voort. En nu had ik dat het letter inhellen kan. Dus hij eet nu op de dag en zegt hij had er gewoon 90 minuten spelen. En dan helpt er dat letter weer keurig in. De spelers zien zeer standaard, vooral in de eerste helft. Ik betieren alle kanten van het veld op. Ja, gelukkig ben ik echt blij voor hem. Hè? Dat mannetje is toch speciaal, man. Ik kan het er net samen eruit zetten. Daar heb je dan een seizoenkaart voor. Laat hem dan maar eens misgaan. Nou, klaar. Kom op weer. Ja, Kepers toch ook een seizoenkaart voor Isjan Verra. Ja, ik vind het een goede speler. Die kan uit het niks eigenlijk iets beslissen. Maar je merkte gewoon in het begin van het seizoen waren hij en Sjöstrand waren echt aanwezig. En nu zie je ze in de laatste wedstrijden dat ze er wat minder aanwezig waren. Of dat ze net even niet goed gingen schakelen. Of dat de acties net niet lukten. Of dat ze even onzichtbaar waren. Maar ik vond wel dat Verra's afgelopen wedstrijd tegen Top Os dat hij absoluut aanwezig was. En daar zie je ook wel weer dat hij een specifieke kwaliteit heeft. Hij kan iemand uitspelen. En dat is zo belangrijk in het hedendaagse voetbal. Want ja, de tegenstanders de laatste wedstrijden, ja, die maken het klein, compact. Die laten Cambuur, die gunnen ze de bal. En die willen in de omschakeling willen ze toeslaan. Nou ja, tegen Eindhoven gebeurde dat ook een paar keer. Hè? Maar als je de bal wel voorin krijgt en je hebt iemand die iemand kan uitspelen. Ja, dat is zo waardevol. Ja. Want dan kan je tegenstander ook kapot spelen. Roelof, ik stel me zo voor, hè. Dus zit er in Spanje. Ja. Torrevieja. Ja. Op een bankje. Boven zijn knoopje van het broekje los. Hè. En dan is de opstelling van Jereveen. Ja. En dan denk je, geen onvierde Luc Brouwers. Nee. Geen Vente. Nee. Geen Sam Kersten. Nee. Wat denk je dan? Nou, bij Sam Kersten dacht ik, maar ja, die was ziek. En de rest ga ik wel verwachten. Want, Oh ja? Ja, want Nora doet het natuurlijk goed. Ja, Dus maar wat weekend zeiden ze toch nog van Nora zal net meer doelpunten maken als Dylan Vente. Had hij ook nog net hier?
Nee, dat klopt. Zij is om jou. Precies, ja. Het klopt ook nog altijd. Ja, het klopt. Hij Maar roept nog altijd gelijk. Had hij staat er ook hier? Stel me die vraag nog eens. Ja. Waar maakt het meer doelpunten? Noras. Noras, hè? Ja. Ja, een beetje koffie te kijken. Maar het is wel een bijzondere spits, vind ik. Het is sowieso qua karakter wel een bijzondere spits. Hij is heel spraakzaam. Ik keer maar hem zitten en ik tot op een gegeven moment, ik mag nou wel terug. En hij wil me kletsen. Dat ging ik hoor Bode Glim bij Leaks. Dat nou natuurlijk fantastisch dat ik eventjes spelen had. En ik hoor Retri niet die al, wat hij dan geweldig vindt. En zulke dingen. Maar het is een aparte spits. Omdat hij praat een beetje zoals ik speel het. Want de ene keer denk je, jeetje, kom op man. Neem die bal even aan. En dan springt hij van je voet. En dan hoor ik het denk, hey, dit is toch wel bijzonder. En die goaltje PSV? Nou ja, dat maakt het hij toch echt wel heerlijk aan. Ja, en hij had een beetje dat wat Sibon vroeger. Ik wil hier een beetje dat dan Sjors denkt, nou, een beetje dat slungelachtig. Daar kun je net heel veel uitkomen bij je spreken. Maar ondertussen best wel technisch. En wat de spits vooral dan had, scoren. En dat doet hij ons nou daar wel. Dus dan had hij als trainer hem natuurlijk niet aan. Nee, hij kent daar ook wel bekoren, hè? Ik vind het wel een aardig spits. Nee, je ziet tegen Sparta die ene bal die buitenspel die binnenschiet met links. En nog een keer een aanname dat hij voorlangs schiet. Ja. Hij heeft wel dreiging naar de goal. En het is een aanspeelpunt. Het is ook even wat anders wat Heerenveen kan gebruiken. Ze kunnen ook wat opportunistischer spelen. Dus met een lange bal kan hij hem vasthouden, kan doorkoppen. Ja, die jongens eromheen die zijn aardig snel en rap en die kunnen erachter komen. Dus ja, je kan ook op een andere manier spelen. Ja, nou, van tevoren in de oren naar deze wedstrijd gaat het vooral over de spits onder de orenkant bij Sparta. Tobias Lauritsen, dat schijnt de beste koppen te wezen van de Eredivisie. En dus wie er een heel protocol van Maas Willemsen en Sam Kersten van hoe kunnen we de beste kopper dan ompakken. En hij is de hele weekend met Wanderwest. Ja. En dan op een wedstrijd is Sam Kersten ziek. Ja, dus dat vregen wel om een onpassing. Kersten had nog wel even op de clubwedstrijd, maar is uiteindelijk weer een Hoesta steward. Want wie zie ik? En ik vond de Karvar Petrov eigenlijk wel een logische. Want ja, Van Overheem had hij natuurlijk ook wel vaak centraal achterin zet. Maar ja, die is toch wat lietser. En als je dan het houden de beste kopper, dan zul je naar een orenoptie. Ik vind het wel opvallend dat hij dan boven Petrov verkiest boven Hopland. Ik denk dat we concluderen kunnen dat Nicolai Hopland wel klaar is bij Heerenveen. Nou, Hopland zit meer van de zijspositie. Dus hij valt ook heel dit in. Dus Hopland is nou een beetje de verste vervanger van Van Overheem op de zijspositie. Ik denk meer echt centrale achterin. Nee. Daar zit hij nou inderdaad meer op de tredderpositie eigenlijk achter Petrov zal Soest hem stellen kunnen. Ja, en Petrov komt beter uit de voeten als linker centrale verdediger dan als linksback. Ja, en ik vind Petrov die echt goed. Willemsen die giet er naar de rechter centrale positie. Wie voor hem net een hele grote onpassing, want ze had hij bij de Graafschap ook wel spelen. Maar Petrov, Stissimansi in de duels, voelde gewoon een bal. Voelde me zeker net chin. Dus gewoon stillit, hè? Chin Excelsior. Nou ja, daar vreest het, maar ik denk net dat hij doet. Ik denk dat Kersten weer speelt. Maar ja, ik had het prima die. Een keer tevreden voor hem zijn, denk ik, Petrov. Ja, en dan nog even over het middenveld. Ja. Want Brouwers zit op het bankje. Ja. Vond Brouwers zelf net leuk, hè? Nee, hij begreep het wel, maar hij weet er net mee is. Want hij vindt dat hij jet spelen. Zo denk ik elke speler dat vindt. En daar heb ik het even met hem over naar de wedstrijd. Even hier. Ik ben niet boos of zo. Ik ben het er gewoon niet mee eens. Ja. Nou ja, soms moet je het eens zijn met het feit dat je het niet eens bent met elkaar. Nou, dat was in dit geval. Uiteindelijk is hij de hoofdverantwoordelijke. Hij heeft hij moet de keuzes maken. Daar wordt hij ook op beoordeeld. Nou, in dit geval heeft hij de keuze gemaakt om niet voor mij te kiezen. Nou, dat heeft hij uitgelegd. Punt. Het draait om dat we gewoon winnen en dat we die play-offs gaan halen. En ik denk dat de kans groot is dat dat bij mij gebeurt. Ja, dat is hoe ik erin sta. Ja, en verder rest... Ja, dat zal Linde denken dat hij dat met hem is. Zal Ringo denken dat hij dat met hem is. Ja, ze kunnen eindeloos doorpraten. Ik vind dat ik moet spelen. Ik denk dat de kans het groot is dat we het dan gaan halen. Nou, dat vertrouwen moet je het in jezelf hebben, denk ik. Want als je het al niet in jezelf hebt tegenwoordig, dan wordt het al heel lastig. Ik hoop dat de trainer meekijkt. Nou, voor mij, ik denk dat hij het wel kijkt. Groetjes aan de trainer. Verder rest niet altijd spannend maken. Hij had wel humor, hè? Ja, mooi. Hij scoorde ook nog. Ja. Dus ja, wie het een bewustzie? Nee, dat was een voorzet. Het was een voorzet, ja. Maar is Luc Brouwers misschien wel dwanden als je de laatste periode bij Heerenveen, Roelof? Ja, die kans is wel groot. Dat hing het wel van een aantal scenario's af. Zo, hij had zelf onjoen dat hij best wel eens een keer uitzien wil naar een avontuur in het Boetland. Dat liep het hem gewoon mooi. Hij had je nou, is trouwens in het derde seizoen even gauw op in Hollen. En hij zei als ik blauw nog een seizoen, want zijn contract in dit seizoen af. Maar als je Heerenveen wat onopvertien wil, dan maakt ze hem dus nou of verlengen of
Maar daarna nog wat om is net zo groot. Of je maar nou precies te verkepen. Nou, hij had onjoen dat hij wel Lucien wel naar een avontuur in het boetland. Dan moet er een club komen die interessant genoeg is voor hem. En dat hij vindt er nog iets onverzinnen. Ik zou zeggen, een peerton pakken en je bent tevreden, misschien 1 miljoen. Ik snap het van Iets hem in niet die wel. Ik bedoel, categorie. het zal al in Nederland spelen. Den Bosch, Go Ahead Eagles, Utrecht, Heerenveen. Het hier wel sjoen in die zin. Ja, hij Dan leeft hij het. had geen band, dus dan kun je wat makkelijker voor eventueel nog kiezen voor een avontuur. Het is net zo dat hij zei, goh, ik wil naar de Premier League en zulke soort dingen. En hij wil gewoon, Sjen, wat er nog maximaal uit te herinneren is in het boetland. En dat ik eens een keer mijn meidje. En dat liep hem heel logisch. Ik gezond voor Heerenveen, denk ik, omdat dat Sam dan... Kerst, maar die zo het hetzelfde een- trouwens. Die zei hetzelfde. Die wil eigenlijk ik nog wel zien boetlandje. En had ik nog een contract. Maar zou het een gemiswezen van Jervin? Want dat is ik wel charmeerd van Luc Brouwers eigenlijk. Ja, maar ik vind die andere 3, die kunnen ook wel aardig voetballen. Hè? En Van Met Linde, Van Overheem is Overheem. eigenlijk... Je moet eigenlijk kijken, wat is Brouwers, wat is nou zijn beste positie? Hè, het is geen 10. Het is niet zoals Meerveld een creatieve speler. Het is meer een gifkikker, een aanjager. De loper, de 8. Het is een loper, het is eigenlijk een 8. En ja, hoe wil je spelen als Heerenveen? Wil je met 2 tieners spelen? Ja, of wil je met 2 controleurs spelen? Hè, maar Linde, ja, ik denk dat die voor de toekomst, die kan nog stappen maken. Van Overheem, ja, ik denk dat hij een heel goed seizoen speelt. En een stabiel seizoen. Ja, misschien wel een van de betere dit jaar. En Meerveld, ja, met zijn creativiteit. Ja, daar zijn wel keuzes in. En nou, ze hebben volgens mij Brouwers al een paar keer wat hoger op het veld gehad, op 10. En dan ging Meerveld naar de zijkant. Maar ja, breng je Meerveld dan in zijn kracht? Dat denk ik niet. Ik denk dat hij juist om een grote spits heen wil spelen. En ook kan spelen. Dus en met Riviera aan de zijkant, met Trensko. Ja, daar zit ook wel weer kwaliteit. Dus ja, ook richting de play-offs. Dit zijn wel keuzes. Dus je krijgt concurrentie. Dus ja, ik denk dat het alleen maar goed is. Ja, maar nou bist trainer. En dan maakt dus regelmatig keuzes maatje en knopen terughakken. Wat is nou het ideale middenveld in die eigen en in die optiek van Jervin? Ik denk dat het zoals het nu staat. Dus Brouwers op bankie. Ja, maar dat is even niet anders. Nee. Maar tussen Sparta vind ik dat ik. Hoe doe je dat uit bij Feyenoord, PSV, Ajax, Ja, dan Excelsior? kan je inderdaad... Ja, durf jij naar jezelf te Ja, kijken? precies. Ga je van eigen kracht uit en ga jij voetballen? Ik vond Heerenveen tegen PSV het eerste kwartier, 20 minuten best aardig spelen. Hè? Hoogdruk, durven voetballen, hè? Van achteruit. Ja. Dan denk ik van oké, weet je, er zit echt wel voetbal in. Mhm. En ja, goed, als je bang bent of denkt van nou ja, kijk naar de tegenstander. Kijk Feyenoord uit, zou ik nu wel naar eigen krachten gaan. PSV uit vind ik misschien even wat anders. Ja. Maar goed, ze doen het wel. En aan de andere kant, sommige wedstrijden heb je wel even weer een aanjager nodig, wat Heerenveen ook wel vaak gemist heeft. Hè? Het was vaak voetbal, het was vaak technisch. Maar als wat moest gebeuren, maar opstropen, ja, wie ging dat dan doen? En de laatste wie En dat Maarten kan de hij Jong. wel. Sorry? De laatste wie Maarten de Jong. Dat is wel heel lang geleden. Hè? Maar het zien Excelsior spelen Brouwers gewoon. Want Linde is kost. Dus Het lost zich Severin. ook vaak Ja. wel weer op. En zeker nu, je krijgt meer blessures. Je krijgt wat schorsingen te maken. Maar ja, Het is goed. ook een beetje een dubbeltje op zijn kant. Hè? Ja. Want Luc Brouwers is dan, zo wordt het dan een beetje genoemd. Misschien krijgt eventjes de iets mindere man onder de bal ten opzichte. Maar hij heeft ik wel onderschat, vind ik, onder de bal. Hè? Hij heeft ik wel aardig scorend vermogen. Het zeker scoren vermogen. Dat is ook de reden waarom hij altijd te vakje kreeg op het middenveld. Omdat hij regelmatig in de sectiemeter van de chinstander En opdoet. dat is ook wel fijn. Hè? Als je dus met Meerveld en Brouwers gaat spelen, dan heb je er dus 2. En zeker met die balvaste spits, ja, dan gaat er wat gebeuren. Dus ja, het is ook een beetje hoe ze willen spelen. En En die van Overheem, die vind ik ja, zuiver. ik vind wel een goede speler hoor. Maar ik zie dus even, ja, dan ga je even lekker opportunistisch toe. Ja? Gewoon echt heel erg opportunistisch. Champions League, ja? Nee, maar Van Overheem. Noem in de Nederlandse competitie een betere nummer 6 dan Van Overheem. En dan heb ik het net, Veerman, ik weet niet of dat dan saai is, Jordi Klaasie. die is beter. Ja, maar die speelt het momenteel net. Dus nee, die ja, Schouten. Racing, Schouten speelt centraal. Groningen. Racing. Nee, maar hij is gewoon echt met een goed seizoen bezig. En hij kan op meerdere posities uit de voeten. Hè, zet je hem achterin, dan brengt hij voetbal. Hè, want hij kan ook nog doorstappen. Hij zou ook bij HHC wel in de basis staan. Nou. Nee, maar wat ik van hem echt mooi vind om te zien, hij stelt passes uit. Dus hij geeft de tegenstander, die dwingt hij eigenlijk tot keuzes, tot uitstappen van. En dan, als je dan ook nog de vrije man kan vinden, ja, dan kan je wel lekker mee doorvoetballen. Dus ja, ik vind dat hij het goed doet. Ja. Want Fusto, jij vindt eigenlijk leuk voetballen. Want de trainer, Robin Veldman, die zei van ik ben tevreden met de 3 punten. Maar hoe het spul, ja, dat vond hij eigenlijk maar zeer matig. Ja, dat vond ik wel grappig. Want ik ken natuurlijk een soort Cambuur de oren wieken. En dat wie net zo goed. En ik zit naar Heerenveen te zien. En die eerste helft, ik denk nou, we best aardig voetballen. Er worden 4 of 5 goede kansen gecreëerd. Heerenveen joeg eigenlijk net zo volle voort. Dus ik denk nou, best een goede wedstrijd eigenlijk. En nou, na de wedstrijd heette maar Robin Veldman hoor. En die wie eigenlijk best wel kritisch, want die vond het net goed. Ik En wat vond hij dan kreeg net goed? hij vond Heerenveen slordig.
En daar herken ik wel wat in, want er waren wel wat momentjes dat... en dat had net maar de speelstijl van Heerenveen te maken, dat ze volle risico nemen. Want daar leidt het net om. Dit wien gewoon slordig ietsjes, bal niet samen inleveren, weer miscommunicatie. Zelfs van Overheem hier dat pik. Zelfs van Overheem hier dat een paar keer inderdaad. Linde een paar keer. Dus daar maakte hij een benam, steurde die hem aan. En dat Heerenveen vanuit voetbal net die kansen creëerde. Dus ja, die wie best wel kritisch. Dus ik dacht, is mijn referentiekader zal leeg, omdat ik de volgende week een soort Cambuur had wat net goed wie. Want ik vond het dus best een... Zij zit nog net te hut, want ons hebben aan de telefoon van Henk de Jong. Die zit er net mee eens. Nee, maar Willem dat deze 12 wedstrijden deze week. Dus dit waar ik ben er volgende week pas Ik denk weg. dat Henk de Jong het wel mee eens is. Want die weet ik wel dat het niveau bovenin de KKD nou iemand leger is dan subtop middenmoot de Eredivisie. En meestal viert wel eens dat verschil best nog wel onwijzig is. Zoals Cambuur Volend die promoveert en daar 4 spelers of 6 spelers bij komen. Dan is het wel een heel hoog niveau. Maar nou is dat verschil best nog wel onwijzig. En dat is tussen de eerste divisie op het taalvoetbal en de tweede klasse XA. Meestal, ik zit er niet wel eens bij Harkema's Boys, de derde klasse trouwens, de Chantix, de divisie, ja. Zit ik de Chantix, nou, dit is best wel niveau. Maar dan staan er eventjes die jongs Eredivisie of Champions League bij. Leidt ze volle hegen. Ja, dat is een verschil, jongen. Even chic en dat is, ja. Maar voor Heerenveen, de magische grens van 24 punten is bereikt. Dus er is geen les meer van degradatiestress. Nee, 24. Sinds Heracles is het nou 24. Oké, Ja. jongens, het is er 4, jongens. Ja, ik moet je onderbreken. Oh, het is, de mystery guest. Doe maar. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Voeken. Ja, dat is zelfs de grote vraag. Hè. Dan ben je dan drok speculeerd. We hebben voetbal iets in Excelsior. Is het misschien Fouke Boy? We nemen jij denk ik al. Maar ja, Utrecht, ja. ja, die zit dan bij een oordenclub. Maar we stellen je alle een vraag, jongens. En die wordt dan beantwoorden met ja of met nee. En mijn vaststel is om het in het Nederlands te doen. Oh. Ja? De eerste vraag is van René. Voetbal jij nog steeds? Ja, hij voetballt nog steeds. We moeten toch, zeker in navolging van vorige week, nog eventjes de vraag stellen. Ben je een man? Ja, ook. Hij is een man. Speel jij deze week tegen een Friese club? Ja. Oh. We hebben 3 clubs over. HHC valt af. Ja. Speel jij bij Almere City? Nee. Kan wel verklappen. Heeft hij wel gevoetbald? Daar heeft er wel voetbal. Speel je bij Excelsior? Ja. Oh, wat slecht. Ja, nou moeten jullie nadenken, hè? Nou moeten jullie Mag ik nadenken. de selectie erbij pakken? Oh, ik dacht eerst aan Michel Breuer, maar ja, die voetbalt niet meer. Die voetballen bij Excelsior bij Almere City. Oh jee. Zullen je een beetje helpen, jongens? Hij had correct de oerstap maken van Almere City naar Excelsior. En hij had de verliezen bij Heerenveen. Oh, Hamdi Akuyobi. Ja, ben jij Hamdi Akuyobi? Ja, natuurlijk. Ja, dat is mooi. Allereerst van harte gefeliciteerd, Hamdi, met je nieuwe club, Excelsior. Dankjewel. Maar eigenlijk ben je nog aan het revalideren, hè? Ja, dat klopt. Ja, hoe ver ben je met dat proces? Ja, hopelijk bijna aan het einde, maar die knie heeft een eigen wil, dus ik zal het bekijken. Ja, want je hebt een kruisbandblessure opgelopen toen je nog bij Almere City speelde. En dat gebeurde tegen Heerenveen. Ja, precies. Kan je er nog iets van herinneren? Ja, ik probeer eigenlijk zo min mogelijk over na te denken, maar... Nou, haal het nog 1 keer naar boven. Ja, toe. leuk. We bellen even met Hamdi Akuyobi om hem even... Ja. Nee, ja, het gebeurde in de wedstrijd inderdaad. Volgens mij ergens in de 15e of 20e minuut. Voelde ik iets in mijn knie, nog eventjes doorgegaan. En ja, later, volgens mij na 2 dagen kwam ik erachter dat het kruisband was afgescheurd. 2 dagen daarna pas. Ja, ze hadden wel een vermoeden, maar ik kon eigenlijk alles nog. En ook door de adrenaline, et cetera. Maar pas na de scan konden we echt constateren dat het echt die kruisband was. Ja, maar toen voetbalde je nog bij Almere City. Het is op zich wel opmerkelijk dat Excelsior het aandurft. Want ja, je bent toch volop aan het revalideren dus. En het is natuurlijk altijd maar de vraag of je je oude niveau dan weer haalt. Ja, misschien voor jullie de vraag. Ik zelf weet het wel. ik maak me daar niet zo druk om. Maar ja, het is inderdaad, het spreekt vertrouwen uit vanuit de club. En daar ben ik ook echt dankbaar voor. Ja, Wanneer kun je weer spelen? Wanneer kan ik weer spelen? Geen idee nog. dit weekend is tegen je oude clubpie. Dat zou mooi zijn, hè? Sacré geschorst. Nee. Linksback kan ook. Sorry? Sacré is geschorst, dus linksback spelen. Hoppa. Nee, dat laat ik aan de trainer over. Oh, ja, verstandig. Hebben we het over weken? Hebben we het over maanden? Ja, hopelijk weken.
hopelijk weken. Maar ja, zoals ik zei, het ligt echt aan mijn knie. De ene week kan het goed aanvoelen en misschien de andere week iets minder. Maar ik doe gewoon mijn best om er zo snel mogelijk en zo goed mogelijk weer terug te komen. Ja, want je hebt natuurlijk, je bent begonnen bij Heerenveen. Met, noem eens wat ploeggenoten uit die tijd met wie jij op het veld stond. Zijn beste vriend. Mijn beste vriend. Ja? Ja, toen was het volgens mij Tidera Joeke een beetje je maat, toch? Ja, zeker. Dat was mijn maatje, maar die zit nu bij Sofia. Ja. Ja, ik spreek best wel veel jongens nog. Ik heb Cheryl, die speelt nu bij PEC. Floranus. Ja. Floranus, ja. Even kijken, wie spreek ik nog meer? Heel af en toe nog Warner Haan. Zweden, toch? Zit hij nog in Zweden? Waar naar Haan? Ja. En ja, voor de rest... ja, Milan van Ewijk spreek ik... Oh ja, die zit in Engeland. Heel goed. En want je bent zelf niet echt doorgebroken bij Heerenveen. Wat is daar de reden van geweest, denk jij? Ja, ik denk gewoon misschien een beetje verkeerde timing. Van de trainer? Geen idee. Nee, maar wat bedoel je met verkeerde timing? Het is gewoon gelopen zoals het moest lopen. En uiteindelijk heb ik mijn weg wel gevonden. Ja. Want ik dacht op een gegeven moment... Van Ewijk ging weg. En Heerenveen was wel een beetje zoekende misschien naar rechtsback. Hansma was natuurlijk bij Almere City. Ik denk, nou, die gaan misschien toch wel even kijken bij Hamdi. Dacht jij dat zelf stiekem ook een beetje? Zelf dacht ik helemaal niks, maar het werd wel ingefluisterd van links en rechts. Dus ja, je weet het maar nooit. Maar uiteindelijk is het niet gelopen zoals het is gelopen. En ja, ik zit nu hier. En droom je ook nog een beetje van samen met Ejuke spelen voor Nigeria? Of is dat helemaal klaar? Nee, dat gaat nog wel gebeuren. Ja, dat gaat nog gebeuren. Zo. Ja, dat is mooi. Ja, dat is geen mooi. WK helaas. Ja, maar eerst natuurlijk komende zaterdag Excelsior Heerenveen. Wat gaat dat worden, denk jij, Hamdi? 2-0 Excelsior. Zo. 2-0 Excelsior. snel ophangen. Maar voor de rest helemaal geen rancune, hoor. Nee, zeker niet. Maar ik ben gewoon reëel. Je bent gewoon reëel. Hartstikke goed. Nou, heel veel succes met je verdere herstel. En hopelijk zien we zo snel mogelijk weer terug op de Nederlandse voetbalvelden. Yes, heel erg bedankt. Oké, dankjewel, Hamdi. Oké, rustig aan. Hoi. Dankjewel. Leuke. Hamdi Hakuyobi. Echt dat je echt moet nadenken. Dat vind ik dan leuk. Waarom Dat vind jij leuk? Ja, Ja? Dat is op zich wel opmerkelijk dat jij dat leuk echt vindt. nadenken, hè, zag ik. Ja, nee, dat... Dat had jij even gewist. Dat had je even gewist. Maar zo, hou je wel van quizjes? Zeker. Ja? Ja. Hakuyobi is dan misschien iets te moeilijk. Maar ik heb nog een quizje. De vraag van Gerard. Och. Maar ja, die is echt pittig, hè? Dat wist hè? Zijn we Nee, al- vorig jaar had ik me goed, dus ik Ja. ben benieuwd. Ja, Tigredouni, hè? Tigredouni, Hier is het ook goed. Nou jongens, gooi hem er maar in. Meestal net al te makkelijk. Maar de vraag van Gerard. De vraag van Gerald. Hij is veel te moeilijk. Maar wel leuk. De vraag van Gerald van den Bijl. Ja, Gerald, er komt er weer in, denk ik. De vraag van Gerald. Maar ik moet eerlijk zelf, ik wil een beetje bekennen. Ik vind ze zelf soms echt wel lastig. Ja, jullie werken bij een mooie omroep en daar ligt de lat toch hoog, of niet? Er Zeker. mag wat verwacht worden. Oké, nou, heeft er nog in? Ik heb nog weer een mooie, maar hij zal wel weer moeilijk gevonden worden. Maar dat gaat over het degradatiejaar van 2023. Dus vrij recent, dus misschien helpt dat. 2023 was het seizoen waarin we uiteindelijk degradeerden met weinig hoogtepunten. We wonnen van Fortuna, we hadden een paar mooie potjes, maar over het algemeen was het kommer en kwel. Mijn maatje Arne Slot was trainer van Feyenoord en die speelde voor het kampioenschap als trainer. En die zei, joh, jullie moeten mij nou ook even helpen. Ik heb jullie aan goed voetbal geholpen. Dan moeten jullie mij nu even helpen door eens van Ajax of AZ of van PSV te winnen. Helaas lukte dat niet tegen AZ en ook niet tegen Ajax. Dus hij was behoorlijk op mij aan het mopperen. Maar we hebben hem wel geholpen. Want we wonnen thuis met 3-0 van PSV. Dat is best uniek dat we van PSV wonnen in een degradatiejaar. En het was helemaal uniek, want PSV verloor dat jaar uit bij Emmen, uit bij Groningen en uit bij Cambuur. En dat waren ook nog eens aan het eind van het jaar de 3 degradanten. Dus PSV verloor 9 punten van de 3 degradanten. Waarvan 3 van Cambuur dus. En Feyenoord is met 7 punten voorsprong op PSV kampioen geworden. Dus ik ben nog steeds van mening dat wij Arne daar heel erg geholpen hebben met die overwinning. We wonnen 3-0, 1-0 van de Water, 3-0 van Wermerskerken. En dan nu de vraag voor de studio. Welke speler van Cambuur scoorde de 2-0?
Nou jongens, waar scoorde de 2-0? Ik wie heel nog blierd, want ik denk van Wermerskerk. En die weet ik nog, randje 16, bam door de midden. En de 1-0, die zit nog op van de waterkruising. Ja. Maar dan wordt hij weer verder. De 2-0. Ja jongens. Ja, we moeten even wat spelers noemen dan, hè? Van dat team. Wermerskerk en even zien. Wie dat nog mij... Wie net bij mij Schouten, denk ik. Schouten McIntosh. Volgens mij wel. Ja? Die mooi, ja zeker. Maar dat denk ik iets meer. Ik denk dat je iets meer naar richting aanvallen moet gaan. Ja, ik denk we beginnen van achteruit. Nou, laat ik zo zeggen. Die doen we niet. Nee. Die doen we niet. Nee. Dat was een grapje. Wat dat voor een keer. Nee, laat ik zeggen van, ik wie er altijd wel fan van. Hadden wie net volle in dat Ierwest of fan van wie is het? En Milan was er nog. Die speelde nog niet, toch? Smit? Nee, volgens mij gaandeweg dat seizoen. Die Johnson? Die grote spits hadden ze toen. Ja, die Noor Johnson. Die Noor. Nee, het is een middenvelder. Ja, ik denk dan allemaal Leun, maar die wie toen al Ik ben geen fan van Nee, daarom. Nee. Maar ik dacht dat ze kastjes weer. Paulussen, ja, Mitchell Paulussen. Mitchell Paulussen. Klasander. Ja, goed, maar goed. Zonder tips, dat is echt heel knap. Ik heb trouwens ook een heel soort vragen binnenkam van Joggers. En die binnen aan Olje van Dij, René. Ik hoop dat je hier wel een antwoord op wist. Ja, ga proberen. Dit is een vraag van Sieger. Hij zou uit van, Soerensto Takkamir, ik wil als assistent naar Cambuur te wollen in de Eredivisie. Heeft Sinterklaas een mijter, denk ik dan. Ik denk ja, hè? Ja, nee. Want er nee. want er zitten goede assistenten. Dus, en ik heb het hartstikke naar mijn zin. Dus ik blijf zeker nog bij HC. En dan gaat een assistent weg en de plek vrij, zou je het dan wel... Ja, nee, maar dat is nu niet aan de orde. Niet aan de orde. Oh, echt een voetbaltrainer, hè? Goed. Heeft nog steeds geen antwoord gegeven op de vraag, hè? Weet je het wel door? Het antwoord is nee. Nee, het antwoord is niet nee. Het antwoord is, er zitten hele goede trainers. En er heeft geen antwoord gegeven. En er gaat ook niemand weg, dus dat is geen maar als er iemand weggaat, dan... Nee, maar als dat telt niet. Als telt niet. gaat geen antwoord geven. Goed zo. Dan nog een vraag van Renze. En Renze die zou uit van, voor welke positie zoedest u onkepend van? En van waar zoedest Oski nemen bij Cambuur? Oh, bij HC. Nou, ik denk want ze gaan naar de Eredivisie. Dat is duidelijk, ja, toch? Precies. Dus dat is Beetje mooi. maart. Ja. Nou, ik denk dat er toch wel gekeken moet worden naar spits. Als ze nu echt een goede spits hadden gehad, wat echt de duidelijke nummer 1 was. Je ziet toch dat er toch nog wel wat vaak rouleert wie er dan speelt. Ja, dan was je er nu al geweest bij wijze van spreken, want ze missen eigenlijk te veel kansen. Ja, ik denk Je moet gewoon een spits hebben die er minimaal 20, ja, maar 24 die zoekt iedereen knalt. en die zijn niet te betalen waarschijnlijk. Dus als je Koen van den Hurk, die nou bij Roda speelt. ja, dat vind ik een goede spits. Het was echt een aanspeelpunt geweest. Dus ja, nou ja, daar moet je dus naar kijken. Maar goed, de Eredivisie is nog weer een stap omhoog. Ja, ze moeten ook een goede 10 halen. Kijk, je speelt nu vaak met Balk en dat kan, maar dat is super opportunistisch. Maar ja, in de Eredivisie wordt toch wel wat tactischer gespeeld. En een goede 10 kan wedstrijden beslissen. En nou ja, goed. Zie je als een loper, een type Jamie Jacobs is maar. Een type Luc Brouwers. Want nou, wat je heel klein primeurtje. Een primeurtje. Oh. Cambuur wil verder met Mark Diemers. Oeh, toch nog. Dus die bleef in principe gaan we dan vanuit. Maar voor hetzelfde salaris? Ja, daar wat zo in. Ja, maar dat is ook echt heel niet het probleem. Ja, maar dat weet ik net. Ik bedoel, beide hadden in principe de intentie om het verbleef te verlengen. Alleen nog, ja, daarvoor zal Diemers denk ik wetten bij de Windwaarmatten, wat ik wel logisch is, omdat hij wat ouder wordt. Maar waarschijnlijk gaat het spelersbudget ook omhoog. Maar het spelersbudget gaat omheen. De kist ze gaan naar de Eredivisie. Dus dan moet het salaris juist omheen gaan. Want nou ja, dat moet alleen maar uitvuurtje. Ja. Maar in ieder geval had Cambuur de intentie uitsprutsen om hem verder te gaan. Is dat een goede zaak, René? Ja, nee, absoluut. Ja? Ja, ik zou Mark er altijd bij houden. Maar dan zou dus kijk nog bij de stellingen van het is absoluut geen ramp dat hij er nou wekenlang nu net bij is. Nee, want ze hebben genoeg punten voorsprong. Ze hebben nu nog mensen die het kunnen opvangen, zeker in de KKD. Dus ja, nee, laat de jongen mooi herstellen en neem geen risico met hem. Maar ik vind het wel een goede voetballer. Alleen er moet ook iemand bij die hem wat afleiding geeft. En dat moet een goede 10 zijn. Hè? Rulke vind ik ook, die heeft echt wel kwaliteiten. Maar soms zie je ook in de wedstrijd dat je denkt, oh, doet hij nou mee of niet? Het is een beetje, soms lijkt het wat laconiek. Kijk, hij heeft fantastisch schot. Hij heeft echt wel links en rechts benig, rond 16. Maar soms dan doet hij net even niet mee. Hij heeft ook een laatst op 6 gespeeld. Dus ze zijn ook een beetje zoekende van wat is nou echt zo'n positie. Want hij heeft op 10 gespeeld, hij heeft in de spits gespeeld. Rulke liep me echt een ergernis voor een trainer. Nee, dat denk ik niet. Nee, waarom? die nonchalance die er uitstraalt. Dat laconieke. Maar als hij dat vreselijk. niet had gehad, dan had hij misschien niet eens bij Cambuur gespeeld. Zo is het ook, hè?
dan had hij misschien wel een stap hoger kunnen spelen. Want hij heeft wel kwaliteiten. Alleen ja, de potentie, dat moet je eruit gaan halen. Alleen ja, in de eredivisie moet je gewoon 90 minuten aanstaan. Dus ja, en er zal ook nog wel wat vertrekken. Want er is wel aardig wat interesse voor die speelt je dat op een spelers. Sander bij hem dan? Nou, nee, dat wordt iets te lang. Maar waarom naar die zien? Wat voor type was dat dan? De vernuutgaande dat ik denk tegenwoordig dat het heel belangrijk is dat je een creatieve scorende 10 hebt. Die gewoon echt tussen de linies kan spelen. Maar het hangt er ook vanaf. Als jij een lopende 10 wil hebben, dan moet je een balvaste spits hebben. Want anders zijn ze allebei onderweg. Ja, heb je toch iets meer bijvoorbeeld een Vente die continu onderweg is, die de hoeken gaat zoeken. Ja, dan zou ik weer voor een creatieve speler die echt op het middenveld speelt, tussen de linies. Want je ziet nu overal heel veel teams die willen een 1-op-1 gaan spelen. Ja, daar gaat het erom. Als jij mensen op het middenveld vrij krijgt die tussen de linies gaan spelen, die zorgt van oké, weet je, moeten ze doordekken of niet? Ja, je moet eigenlijk de tegenstander altijd tot keuzes dwingen. En dan krijg je dus ergens 1-op-1 op het veld. Nou ja, en dat wil je het liefst zo hoog mogelijk. Want daar kan je het gevaar stichten. Ja, en ik denk dat Cambuur dat nu mist. Hè. Het is vaak, Balk is heel veel onderweg. Je ziet ook in de omschakeling, ja, er ligt daar echt wel heel veel ruimtes. Ja, nou, ik denk dat het elftal nog beter zou kunnen gaan maken. Ja, dus er moet een Zien maar erbij komen. Er moet een spits maar erbij komen. Ja, ik denk dat er achterin wel wat gaat gebeuren. Want ik vind Boef die doet het natuurlijk fantastisch. Is jong. Ja, die staat overal op de radar. Maar ik vind Amova misschien nog wel veel meer onderschat worden. Want als je ook ziet tegen Top Os, omschakeling, balverlies, 2 tegen 1, hoe slim hij dat verdedigt. Dat wist het, hè? Hij lijkt Amova. Ja, nee, ik vind hem misschien wel echt een van de betere spelers op dit moment. Ja. Dat is gewoon echt een sterkhouder. Hij had alleen nog wel elke wedstrijd 1 of 2 momentjes. Dan is het correct, al had hij de kop er even net bij. Dat is hier Frank de Boer, die spelen letter bij Barcelona. Ja, maar hij heeft nu ook, kijk, ze hebben echt heel veel de bal. Ze moeten oplossingen bedenken, ze moeten gaan instappen. Ze moeten elke keer denken, als we balverlies leiden, de restorganisatie bewaken. Ja, in de Eredivisie heb je veel meer weerstand. En dan, ja, ik denk dat hij daar alleen maar beter van wordt. Want hij is snel, hij heeft kopkracht, hij durft te voetballen. Dat is echt een moderne verdediger. Ja, goed. Als Tony Rulke net nonchalant is en laconiek, wat is Thomas Galvez dan? Maar gewoon ook een goede speler aan de bal. Ja. Ik denk dat zijn winst zit in het verdedigen. Het 1 tegen 1. Maar hij heeft alles in potentie om gewoon een goede speler te worden. Want hij is aan de bal goed, hij heeft een linkerpoot, hij durft er overheen te komen. Goed genoeg voor de Eredivisie? Ja, want ik denk dat je daar alleen maar meer ruimtes krijgt. Alleen dan ga je kijken, speelt hij tegen een echte rechtsbuiten? Ja, een Dennis Mann, noem maar, want dat zijn de type spelers. Ja, dan gaat hij het misschien wat lastiger krijgen. Maar hoe hoger je komt te spelen, hoe meer ruimtes je krijgt. Ook, het is heel raar, maar ook hoe meer tijd je krijgt. Nou, ik denk dat hij alleen maar beter kan worden. Ja, en op de rechterkant Rick Mulders? Goed genoeg? Nou, die is verdedigend weer ietsje stabieler, heb ik het gevoel, dan dat hij... in het begin had ik het gevoel, dit is echt een back die er continu overheen komt. Verra een beetje naar binnen. Nou, dat is iets minder. Maar goed, die heeft denk ik ook zijn handen vol 1 tegen 1. Want ja, dat zijn alleen maar betere spelers. Ja, dat is de back van Heerenveen, Sagaritis. Die vluchtte wel constant doorheen. Dat is ook wel een mooi gezicht. Zo best fan? Nou ja, ik vind hem wel echt... Grieks elftal? Nou ja, Andor zei het, Grieks International. Ja. Die had echt zicht op het Griekse nationale elftal. Tsimikas, dat is natuurlijk de eerste linksback die Art Liverpool. Art inmiddels toch? Volgens mij. Nee. Dus dan moet hij dan nog wel even een stapje zetten. Hij heeft natuurlijk een mooie assist. Nice aan imposante sprint van 60 centimeter. Dus hij bleef me geen. Ja, dat scoort hij een keer. Hij scoorde in Sparta en dat was mij echt in Heracles. Vaak op Riegen. Ja. Maar dat wie ik mij zijn lange rus naar voren daar. Hij wie wel hij kramp in beide voeten. Een minuut als 4 voor 10. Ja. Dus dat wie wel mooi om te zien dat hij ziet er helemaal doorheen. Dat voest toch mooi. Ja, dat jouw toon dus dat hij. Ik zou even een mooie goal. Dat hij de heel trainer zitten had en we het Griekse woord nog even opzocht in de mixzone bij collega van de Joute Kranten. Krampes. Krampes? Het wie krampa in ieder voet, maar het wie meer fout, want het wie bij dus wie krampes. Maar we hebben net zien hem zijn. Dus, Oké. Goed, ik heb nog een vraag, René, van Peter. Peter die zei van, wat met Cambuur takkumseizoen van maar Kian Visser? Ik snap dat wel. En wie natuurlijk de Gutteman bij Harkemasse Boys. En komt er nou eens net om te pas. Ken ik een Roelof Vreetje? Hoe is het om net de eerste keus te wezen? Hij moet in ieder geval net verdienen. Hij maar net verdienen. Nee, maar wat Kijk, Kian heeft gewoon 1 kwaliteit en dat is scoren. Dat heeft hij bewezen. Alleen het is nu op een hoger niveau. Soms dan denk je wel eens van, nou, gooi hem erin. Krijgt hij een kans. Laat het hem zien. Het is echt een jongen die leeft voor Cambuur. Het is een jongen van de stad. Alleen dit is natuurlijk een niveautje hoger. Dus een tempootje gaat wat sneller. Kijk, scoren gaat hij niet verleren.
En rondom de 16 weet ik zeker, dan gaat hij goals maken. Alleen En er dan wordt maar in je makken. meer gevraagd. Ja, nee, maar hoeveel speeltijd heeft hij gekregen? Dus ik denk dat je dat wel tegen elkaar kan afwegen. Een genoeg speelt hij Alleen het is om wel een een jongen- penalty te veroorzaken. Ja, maar het is een jongen die graag bij Cambuur wil spelen. Ik denk niet dat hij in de weg loopt. Waarom zou je hem er niet bij houden? waarschijnlijk. Sorry? Leeds contract. Ja, daarom. Dus je hebt meer als 12 spelers nodig. Hè? Je hebt er gewoon 22 nodig. En zij moeten bepalen, Cambuur, van kan hij ons daarin helpen? Hè? Dat begint op trainingen. Maar kan hij ook bijvoorbeeld als invaller wat openbreken? Is het de stormram die wij zoeken? En kan hij met die rol omgaan? Hè? Wil hij dat ook? Dat is ook. Hè? Ze zegt, ik wil meer spelen. Ja, dan wordt dat waarschijnlijk lastig. Hè? Want, en zeker als ze nu omhoog gaan, dan wordt het alleen maar zwaarder. Maar is hij een makkelijke jongen om op de bank te zetten? Ik denk het wel. Hij neemt al wel... Ja, bij Harkema niet. nee, Maar hier wel. Ja. Ja. Hè, dus ik denk, maar kijk, hij gaat dan ook best wel veel met mijn zoon om. En dan hoor ik het wel, want ze werkt ook samen. Hij had gewoon 1 droom en 1 doel. En dat was Cambuur. En dat straalt er aan alles af. Als je nu ook weer ziet, hij maakt niet eens een goal, maar hoe blij hij is. Als hij warm loopt, want dat vind ik echt het pluspunt van Cambuur dit jaar. Als ze scoren, iedereen is daarbij betrokken. Alle wisselspelers, je ziet bijna de bank, iedereen loopt daarheen. Dat zie je niet bij Den Haag, dat zie je niet bij de Graafschap. Dus je merkt echt dat het een team is. Dus hij is echt ook blij, oprecht, voor anderen. Nou, en dat maakt het elftal wel alleen maar sterker. En ja, goed, ik denk dat iedereen hem wel gunt dat hij en meer goals maakt, misschien met meer minuten gaat maken. Maar goed, ze hebben gewoon meerdere spelers. En ja, goed, de staf moet ook soms kiezen tussen Binder en hem. Ja, goed. Ik zou dan op dit moment, je staat zoveel punten voor, dan zou ik toch iets meer voor Kia gaan kiezen. Het is ook een jongen van stad. Mensen vinden dat mooi om te zien. En Binder, want Binder die heeft hij eigenlijk al oorskreun. Ja, want anders had hij al veel meer minuten gemaakt, toch? Dus ik denk dat de staf dat ook zelf al, denk ik, concludeert. Want zo vaak valt hij niet in. Nee. Nou, ik moet trouwens eerlijk zeggen, dat juichen met elkaar, dat zag ik wel een beetje bij Heerenveen. Want Zagaritis had hem ook heel duidelijk uitsprutsen dat ze echt Europees voetbal heel willen. Ja, maar het is wel een team. Datzelfde gevoel had ik bij Heerenveen. Ik wilde hetzelfde als bij Cambuur. Dus dat zit volgens mij wel goed. Natuurlijk vrienden Wieke dat incidentie gewoon met Zagaritis en Rivera die te let binnen. Dus ik ben wel benieuwd hoe dat dan beweegt. Die zijn groep is wel hoe dat gaat. Hoeft ik helemaal net een probleem te wezen natuurlijk. Zou dat volgens mij maken? Dan spelen te let wie en dan een straf krijgen. Dat dan de dynamiek in het team ik wat verhoort of zo. Ja, nou ja, goed. Het is hoe je als trainer daarmee omgaat en wat voor afspraken je maakt. Want je moet rechtlijnig zijn, je moet het hele jaar moet je doortrekken. En als zij in het begin hebben afgesproken, luister, te laat is niet spelen. Ja, goed. Ik ben benieuwd. Als dat zou gebeuren met die 2 jongens, dat zijn basisspelers, in de laatste wedstrijd 34, en je speelt voor de play-offs tegen Utrecht. Ga je het dan ook doen? Dan moet je het dus ook doen, hè? Maar dat kan je wel je seizoen op een kop zetten. Dus ik heb altijd zoiets, ik zou er net even wat anders mee omgaan. Alleen... Hoe zou het dan van? Ze bent te let en dan? Gewoon even wachten, even de wedstrijdbespreking wij even hebben bestellen? altijd, we moeten 1 uur aanwezig zijn. Maar ik doe pas 15:15 in de bespreking. Dus hebben ze in ieder geval een kwartier nog de tijd om daarin wat... als er wat is, je kan altijd even bellen. Kijk, je kan ook de pech hebben, hè? Ongeluk op de weg, wat dan ook. Kijk, dat is wat anders. Dat is wat anders. Ja, als je al in het hotel. Ja, en als je verslapen bent. Maar ja, dan denk ik, die teamgenoten, klop even op die deur. Je doet het dan met elkaar. Ja, waarschijnlijk dus niet. Nee. Dus, ja, ik probeer... Maar waarschijnlijk toch Petrov, ik klop net op die door. Dan is het maar lekker geef in de ze dan basis. maar, in die zin, geef ze dan maar een boete. Maar laat ze wel spelen. Want je hebt ook met toeschouwers te maken die seizoenkaarten betalen. Hè? En je wil wel play-offs halen. Dus als je het nu doet, moet je het de allerlaatste wedstrijd, de belangrijkste misschien, moet je het ook doen. Als Maar de eerste keer, hij had natuurlijk al een keer die met Dylan Vente. Die mocht net mooi, want dus hij trekt 1 lijn. Dus ik vind dat wel goed. Dus die lijn die houdt hij wel vast. Ja, ik begreep dat zelfs Johan Derksen hem hiermee bemoeid had. Die had je wat van voen. Ja, die vond het helemaal niks. Nee, die vond dat... Die vindt, maar die is wat oren stempel. Ja. Die zei dat moet je gewoon iets wat losser op een orenwijze moet je dat oplossen. We hoeven hier net Johan Derksen te quoten, toch? Nee, dat hoeven we zeker Knip niet. eruit. Komt Levi Smans nog in actie dit seizoen? Wat denkst je? Want houden die Akoyobi, die heeft natuurlijk dezelfde blessure, maar die zegt al... Ja. Wanneer had hij alweer zijn kruisbaanblessure op? Levi Smans in augustus. In Volendam. Ja, dat is wel petit nog. Denk ik, want er zit wel vaak nu nog een maand voor. Ik heb van een collega die bij het persmoment wie je al vreet dat Smans het field weer op. Hij zit op het field. Daarom ja. Dus ja, maar ik dat reken gaat nog wel even duren. oktober, Ja, hè? december, januari, februari, maart.
Hij is nu 6, 7 maanden onderweg. En Zou ik geen risico meer nemen als het in die zin Nee. net hoeft. Nee. Zoek ze lekker in juni weer een nieuw seizoen En beginnen. Veldman heeft al moeite om keuzes te maken op het middenveld. Dan komt er nog weer een extra keuze bij. Nou ja, april, mei is dan 8, 9 maanden. Ja, misschien dat je dan eens een keer een wisselbeurtje dwang kan. Maar je kan niks zeggen, we wachten gewoon tot hij helemaal fit is. En aan het begin van het nieuwe seizoen, dan is hij er gewoon weer bij. Dat je voor de play-offs spelen inderdaad. Dan zit er ik druk op. En dan moet je er gelijk staan. Ja, precies. Nou, Ja. het is echt een hele zware blessure. Ja. Is het, hoor. Geen risico's meer. Sjoen en middenveld, daar willen wij dan bij deze bepalen. Levi, gewoon in juni weer aansluiten. Rustig aan. Oké, goed zo. En Brouwers dus op de bank. Rustig aan, Levi. Nou, komende weekend dus net, want Linde is... Oh nee, dat is ik zo. Dat is ik zo. En even zien, Cambuur speelt. Zien. Tjen Almere City Ja. op 10 morgen is en morgen al. Snijn Tjen Jong FC Utrecht. Nou, hoe vaak moeten ze dan nog winnen om dat we steeds met dat promotiefeest vieren kunnen? Het is slecht nice voor de tredje maat. Is dat de bediend? Dat is de betiert. Ja. Oei, wat wordt het dan? Kun je dat nog wel aan, je maat? Nou, de Graafschap die kan op zo'n 20 punten komen. Ja, Want die hadden nou 49 en die maar mag dan moeten ze alles winnen. wedstrijd en moeten ze alles winnen. Ja, Cambuur dit is net gebeuren. had nou 60 punten. Dus Ja. Cambuur maat Zoontje. minimaal zo'n punten pakken. Ja, dus het is Dat maar ben ik- 18. Dus is maar 8. Dus dat ben 6 wedstrijden. Ja. En Roda op 3 maart, dat is al uw wedstrijden. Dus dat is aan de betierde kant. Ja. Dus het is nou meer realistisch dat het volgens mij is dat het PSK weekend van 4 april, VVV Venlo uit. En volgens mij spelen ze dan 6 april, Manjes, Tuustjen, Den Bosch, Maar Helmond. eigenlijk is het bizar dat we het hierover hebben. Hè. Dat het zo razend knap is dat ze er gewoon al bijna zijn. Ja, dat is het. En weet je, de kritiek, ik snap van de supporters, weet je, we willen mooi voetbal zien. Maar het gaat om één ding. Omhoog. Eredivisie. Tuurlijk, Straks als ze eraan binnen, dan is iedereen het vergeten. Ja? op Zeiland Oldhoven staan. Ja, toch? Daar gaat het erom. Ja. Zoveel punten voor. Waar is jij de kampioen? PSV of Cambuur? PSV. Ja, maar ik is bij de vraag wie is jij de kampioen of wie promoveert er jij er? Want dan is het een overhaal natuurlijk. Toch? Ja, maar ik denk dat PSV met 2-3 wedstrijden er al is. Oh, dan wel. ja, dat PSV gaat is dus wel. Tredje Maart. Ja, dat is. dat- Oh, dus oh, dat wist dat- hij de waar. Ik weet het waar. Ik weet het Ja, waar. ja. Jongens, we zijn er doorheen. Ik heb alleen nog de overdenkingen. De overdenkingen en voor elke ding een overdenking. En je weet het, René, we komen er niet op terug. Maar de eerste is voor Andor. Waar we topscorer van Heerenveen? Lasse Noeros of Dylan Vente? Jacob Trensko. Ja, die zit net op het lijstje. Nee. Dylan Vente. Dylan Vente. Ja. Dylan Vente. Ja, Dylan Vente. Die helle Trensko nog in. Nee, maar ik mag kiezen tussen die beiden. Ja, maar Trensko heeft er al een trendje. Ja, Die is dus Trensko. ja, maar die zit er net op. Nee. Dus hij maakt Trensko nog voorbij. Ja. Oké. Die van beiden niet. Ik was even. Dylan Vente. Goed, Roelof. Komt die Benidorm of Jurette Mar? Oeh, Jurette Maar ben ik één keer West. Maar deze leeftijd zoekt dan... Ik ging al richting de elektrische wagentjes. Dus dan ben ik door. Heel liedjes op terras is toch heerlijk. heerlijk. En dan de laatste, die is van René. Kian Visser. Takom seizoen op de bank bij Cambuur of in de basis bij HHC? Op de bank bij Cambuur. Op de bank bij Cambuur. Goed zo, we zijn er doorheen. Leuk is de wielerster, René. Hebben we nog een primeur, René? Want de vorige keer had bij u bekendmaken dat stond die contract verlengen soes bij HHC. Hebben we nog wat? Nee. Wist je het dan net maar lege handen aan? Nee, ik heb geen idee. Het is rustig. Het is rustig. Ja, het is vrij rustig op Doet dit moment. HHC nog wel kampioen? Nou, we Je hebben hebt Krijgenhoek nog? Ja, over 2 weken. We hebben al toppers krijgen we nog, quickboys krijgen we nog. Maar we hebben een iets mindere periode gehad. En hopelijk ook nu met het mooie weer krabbelen we eruit. We hebben een goede wedstrijd gespeeld tegen Spakenburg. Dus ja, weet je, en we doen nog mee. En dat is het belangrijkste, zo lang mogelijk meedoen. En kijken wat er te halen Maar de vraag wie eigenlijk wordt HHC nog kampioen? Noten madeliefjes haast weer uit de groen komen. Ja, je gaat wel van het positief uit, hè? Zeg het maar gewoon. Nee, ik ga het niet zeggen. Ga je niet zeggen? Nee. Nee, we doen het met ik denk dat het Hoek die heeft wel echt een grote kans. Quickboys, ja, wij zitten erachteraan. Dus, Ja, maar zeg 1 keer ja, het gaat lukken. Nee. Hebben we dan misschien nog nice hoe de cursus? Dat wordt volgend jaar, hè. Dat wordt opgegeven. En ik heb nu wat contacten gelegd bij Emmen met Menno van Dam. Om daar mee te gaan lopen. Ik kwam heel toevallig vorige week Linten Postumus tegen. Oh, kijk. In de Albert Heijn. In de Albert Heijn? Bij ons in Leeuwarden, ja. Oké. Ik zat even te kijken van... In Leeuwarden? Ja. Ja. Maar die, die maar die heeft hier een vriendin waarschijnlijk. Ja. En, Scharrel. heel leuk. Nee. Nee, maar een heel leuk gesprek gaat ook. Want we hadden toen elkaar gezien in de beker. Hebben tegen elkaar gespeeld. En nou ja, dus ik had dat een beetje aangegeven. En toen zei hij ook, nou, altijd welkom. En bij Almere City loopt nu wat.
Ja. Dus nee, daar ga ik gewoon wekelijks een week kijken. Want dat is ook nodig. En ga ik gewoon kijken in de keuken van hoe zijn jullie aan het werk. En, Maar jij hebt je dus opgegeven en jij... nee, kan nog niet. Dat Kan is nog niet. pas volgend seizoen. Ja, dan moet je kijken of je wordt toegelaten. Maar je moet alvast in keukens hebben gekeken bij andere clubs. Hoe ze dat doen. En vooral op betaald niveau. En dat zijn voor mij opties dat ik denk, dat vind ik ook leuk. Ja, Ga ik het helpt kijken. dan wel natuurlijk om talenten te vinden voor die cursus. Als je dan krijgt kampioen worden binnen mijn HHC. Dat zou wel mooi wezen. Ja, zeg het er nog één keer, volmondig. Wij worden kampioen, HHC. Nee. Ik had trouwens ook nog Linten, trof ik nog vrij bij Topos. Nee. Dat was de lange ronde. Ja, maar ik wil al heel lang oude ronde. Ja. Maar vertel wat leuks over Linten Ik Postumus. heb wel met hem te doen. Want hij komt er bij me. En Linten is natuurlijk vriend van de show. Vriend van de show. Ja, shirt en afhaak het altijd. Ja, wij hebben het maken. Hij komt bij me en hij zei, ik heb echt de hel in en ik baal. Want ik kan niet zo goed tegen mijn verlies. Nee, dat zei tegen mij ook. Heel Ik zei- gedreven mannetje. Ik zei, Ja. maar dat is technisch directeur bij Topos. Ja, Precies, dat wordt net makkelijk. nee. Maar hij wie not amused. Nee? Nee. Wie een kwartgesprek. Het wie een kwart gesprek. Hij vond Topos moest nog wat penalties krijgen. Dus Dupierre door de arbitrage. Oké. Dus hij zei, dit wordt weer... Om aan te sluiten dan. Dit wordt weer Om aan te een sluiten. vervelend Ja. weekend. Hij staat Linten Postumus zeker getroffen. Overdenk ik voor die. Linten Postumus of Kees van Wonderen bij Feyenoord? Nee, Kees van Wonderen. Oh. Ja, Kees van Wonderen. Kies Want toch van Linten, man. Ja, ik ben wel fan van Linten, maar hij kent net hoe ze verliezen. Maar ik ken de Feyenoord. Goed, Nijwieken aan deze tafel. Daar zit je hier op die plak, René. De algemeen directeur van SC Heerenveen, Ferry de Haan. Ja, groot nieuws. Ja, mooi. Nogmaals, dank dat is de wierste, René. En ik zou zeggen, graag ont Nijwieken. Dag.